Hallo, hallo. Ik heb geen ADHD zoals mijn voorganger. Ik heb hooguit een beetje ADD. Hey, kijk daar, een vogel. Nee, toch niet. Nou, ik ben in ieder geval niet zo tijdelijk als hij, hoop ik. En ik ga jullie een gedicht brengen over de geboorte van mijn dochtertje. Wat voor de moeder een magisch moment is, voor de vader ook, maar pas later. Ik ben graag alleen, maar vandaag is het naar. En ik vraag daarom of ik mee mag. Maar nee, zegt de zuster, nee, zegt de anesthesist. Die de angst voor pijn met een naald en een masker zo diep als zij wenst naar de kroon steken mag. Het is het moederschip dat alleen varen moet. En de dader, raketbestuurder, hemelbestormer, boekanier in hart en nieren blijft eenzaam achter. Drijvend op de golven van zijn hart in zijn keel. En een heel voorzichtig lachje van, ik kan dit. Ik durf dit. Wij doen dit soort dingen gewoon omdat we ze kunnen. Maar ondertussen mogen we morgen geen van beiden meer doodgaan. De ander als eenzame ouder achterlatend in een zieltogend bestaan. Als een soort van gevolmachtigd foster parent met permanent inwonend slachtoffer van oneerlijke verdeling. Dismatuur, dissonant in een wereld waarin wij pretenderen elkaars toevlucht te zijn en te blijven. Ik wil gewoon weten wat ons te wachten staat. Maar ik sta in plaats daarvan in een soort van stalen beveiligingsbol zoals ik die ken van de plaatselijke kruidvat. Ik zie daar tegenover mij een man van tegen de 30 ongelooflijk klein zitten wezen. Angst en honger vliegen langs. Instrumenten doemen op als vrienden die ik vaag herken uit Amerikaanse ziekenhuisseries. Dit is een synthetisch schip dat het waagt weg te vliegen naar exoplaneten waar water evenzeer aanwezig zou kunnen zijn als kunnen ontbreken. Die stethoscopen, die felgekleurde levensaders, dat vage licht dat op een waardig uitslapen wijst. En in de verte dat duister, dat harde, dat die sfeer van Rammsteins Lichtspielhaus bij me oproept. En het is in die ruimte dat een nieuw onaards en even ontwennig als prachtig bestaan ontstaat. Dat van ouder, dat van verzorger, dat van pater familias serieus genomen en gekend willen worden als meer dan die dichtende paljas die hier vanavond op het podium in Tivoli staat. In dit subatomaire subliem van stof en latex ontdane voorportaal vraag ik mij voor de laatste maal af of we klaar zijn. Maar te laat. Het moederschip is al gaan varen. De eerste beschietingen zijn uitgevoerd. Ze hebben depots in veilige havens geraakt en tot as gemaakt. En zie hem zitten hier. Zie hem zitten nou, de dichter. Die Pias, de jeugd en de onschuld. Is tot dader, tot slager, tot creatuur in een blauw ontsmettingspak met dito-pipo-muts gereduceerd. Ik, Sascha Landkroon, 29 jaar. Uit Eelde in de provincie Drenthe. Angstig voor later. Later als ik groot ben, dat dadelijk, eindelijk aanvangt. Dank u wel.